zeker goed nieuws. Ja, eindelijk. Het lang genoeg geduurd. Jarenlang leidde het tot felle discussies in Wehl. De Domus, een plek van het Leger des Heils voor verslaafde en psychiatrische patiënten. Buren die klaagden over overlast en ook waren ze bang dat na het vertrek van de opvang in 2019 er weer een vergelijkbare zorginstelling zou komen in het monumentale pand. Maar nu is de kogel door de kerk, er komen appartementen. En belangrijker nog, rust in het dorp. Zeker goed nieuws, ja, eindelijk. Het lang genoeg geduurd. Raadslid Ans Putman beet zich de afgelopen jaren vast in het dossier van de Domus. Nadat ze in 2011 uit de fractie van de Partij van de Arbeid was gestapt vanwege de discussie rond de komst van de opvang. De manier waarop het destijds hier gelanceerd werd, nou, verdiende de schoonheidsprijs niet. Hè? Niemand wist het, zelfs wij als raadsleden ook niet. En dan met een zware doelgroep, wat jarenlang echt veel overlast heeft gegeven, ook veel angst bij de inwoners. Dus dat was niet voor niks. Echt opstand. Er kwamen protestborden, er werd een petitie gestart en er werd door inwoners in 2018 geflyerd om te komen naar een extra raadsvergadering over de Domus, die druk werd bezocht. Dat in het monumentale pand nu appartementen komen, stemt tot tevredenheid bij inwoners. Als het dan toch licht komt te staan, dan is dat in feite de beste oplossing. Hè? Dat je daar appartementen van maakt. Fijn dat het pand behouden blijft. En er is natuurlijk enorm veel gebrek aan woonruimte en wel heel erg fijn dat dit hier gebeurt. Nou, niet dat Wehl een dorp is waar geen mensen mogen komen of wat dan ook. En ook mensen met problemen niet. Ik bedoel, iedereen staat er voor open, maar overleg het wel eventjes.